Ik raan en je niet op, als wanneer waar. Ik raan en ik lood die aan met ons touw te ranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, lieve vriend. Welkom to dit programma Ik Raan. Dankzij dat u van jou erbij bent. Mijn naam is Eduard Jesbrecht. Ik heb hier met mij mijn goede vriend Werner Bruin. Welkom hier ook. Danke. Zo, voor het programma we even je veld zijn van Heilige Jezus hebben tongen reden. En dat we ons het hier zo schijn, dat we niet ganz vorig komen zo weit als we willen. En dan merken we nu van jou het tweede programma. En we willen hier wieder merken. Hoe we veel mal van je reed horen we. Dat Werner reden dat het in de Bibel ons versproken is, dat we kunnen vol zijn met hem Heilige Jezus, je tof zijn met hem Heilige Jezus. Ja. Waar hij en zijn groep vrienden doen zekerheden. En we ze dan eines Tages dan nog een conferentie voeren, nog een stad voeren, wo ze meer van zijn zaken hieren. Dan willen ze je bed gaan, wil een persoon voor hen beden. En wat ze dan doen, deze persoon die hoort niet werkelijk naar die, wens deze vrouw had dat al gehoord dat die eerste schreeuwen dat we meer als wat je op een zadeltje opgeschreven had. Krijt zo, ja. Du wirst den Heiligen Jesus haben. Und dann betest du dafür. Und du sagst, du feilst aber nicht. Vertel mal das Ganze noch einmal. Ja, als we damals, het zei dat we zo een jaar ongeveer, een jaar dafür zochten en wie hier immer waren. Dus diepen met de Heilige Geest en diepen met vier en diepen met kracht en met kracht übertragen zijn. En al deze Sachen, wat de Bibel zegt. En wie verstonden ons davon. So, en dan hebben we immer mensen wat zo bijzondere erlebnis hadden. En ik dacht, mij wordt ook wat bijzonders passeren. Ja. En je had het van anderen hier. Ja, ik had het van de anderen hier. Ik dacht, nou ja, wat de anderen ervaren, dat moet met mij ook passeren. Maar dat is niet zo. Wist de lieve God wat voor die heeft. Dat is zo interessant. Hij is een vader. Hij chant die. En hij weet krijgt wat du nodig hebt. En hij heeft wat ganz bijzonders, speciaal voor die. En nu wird het zo weit, die worden voor mij beden, dat de Heilige Geest op mij komt. Krijgt verder beden, zegt deze vrouw, en met die wordt niets bijzonders passeren. Wist du best zeer emotioneel, en bij die wordt het niets bijzonders passeren. Zodat we, en dat gaf mij zekerheid. Zij was het schande, deze vrouw niet. Maar dat gaf mij zekerheid, dat werkelijk de Heer Jezus dat ganze erlebnis in zijn heen heeft. En die wist je niets daarvan. Zo, en dan hebben we die gebed. Nou ja, is ook werkelijk niets passiert. Die beden voor mij. Heilige Geest, val hem nu. Amen, amen, voor dich. En dan? Nou, dan weer niets. Weer voor dich? Dan weer voor dich, dan weer niets. En dan zeiden zij, zo, nu kannst du in tongen reden. Jo, tongenreden. Lachst je niet? Ik kan het niet. Ja, du kannst. Ik heb het nog niet gedaan. Ik weet het, ik wil ze hier nog, maar ik kan het niet. Zij moet ergens een syllaba, zei we op Portugees. Syllaba, dat is een la, raba. En het tra. Zij wat anders. Tre. Nog wat. Tri. Ik word nu mal tra, tre, tri, tra, tru, zo aan de school. Ja. Van de leraar ons mal dat schrijven leert. Tra, tre, tri. En die zeiden, zo, zij bloos best in mij omsprong. Tra, tre, tri, tres, le, pri. No coro, maar sula, surombo, sula, romamboro, wat waren. En dan vang de tongen aan te. Ik weet zo, vrouw, ik heb zo voor die mooi. Dat is nu de tongenrede. En dat sprudelt. En, lieve vriend, dat lacht me zo zeggen. Ik moet nu eerlijk zijn. Dat lacht me zo zeggen. Wie is Emma, wie hem vertalen, ga ik zoals nu. Ik zei die woord, dat gaat tegen mijn kop en dat komt hier uit. Ik weet je wat ik zei. En nu plötzlich
dat gooit dicht im Kopf. Dat komt hier van binnen en sprudelt maar zo roet. Orca passen los, Amerika baila, nicht erover bor, en zo wieder ze gaan, en zo wieder ze gaan, ja. Zo, dat moet je geen zin maken. Vielleicht hast du das verstanden, dann scheint uns, was du gehört hast. Aber wichtig ist, der liebe Gott gab uns das hier. Damit wir unserem Glauben stolz machen dürfen. Das ist ein Schlüssel für all diese Sachen, die der liebe Gott für uns hat. Die ganze Geestesgabe, wat in 1. Korinther abgeschreven zijn. Krijgt, 1. Korinther 12. En nachher 14 is dan ook waarde. Zo, deze gaven, die vangen daarmee aan. Wanneer du zo wat praktizeert, best bij die stoof, best alleen, als je komisch. Ik woon niet op een gas ramrennen. Soroloro man kaudia, suruboma, shurulorobaba. Ik kon dat zo wat niet maken. De Bibel zegt dat die worden mij voor verrekt houden. Ja? Zo, en dat is werkelijk zo. Maar ik wil die moed maken, ziet maar deze gaaf. En vang mal aan in tongen te reden. En de Heilige Geest is bij die en God is bij die. En dan vang mal aan te bidden. En maak het in die stoof. Maak het alleen voor die eerstmal. En maak die makkelijk met deze gaaf. Du musst laat me de uitreik hier benutzen, du musst die toesveilen met deze gaaf. Ja? Werkelijk, dat du tranquilo bent daarmee. En dat du ganz ruhig beten kannst. En de lieve God, de Bibel zegt dat de Geest Gottes durch die beten wordt. Zo en zo, dat is het bloot om je leven. Ja? En du uifst deze gaaf en zo verder. Kijk je maar, waarom gaf God ons zo wat? Judas, in de Bibel staat, Judas, dem vers 20. Judas heeft je maar een kapitel. Ja? Wat zegt het? Nou ja, daar staat geschreven, je ober, lieve vriend, boet junt op, dat jullie allerheiligsten geloven en beet hem Heiligen Geest zijn kracht. Zo, tongenreden, dat is eerste maal en hauptsächlich dat du alleen voor die in de stoof, du alleen met die God, dat du beetst en doordat die allerheiligsten geloven opboest. Dat is het dat is het fundament wat het zijn. En wanneer du daarmee toespast, wanneer du daar werkelijk ruhig bent daarmee, dan wordt du moeite, de andere gaven worden zich dan ook nog manifesteren. Dan wordt zich dat opbouwen, dan worden de andere zaken ook ten verschijn komen. Dus dan ga je allemaal hier van profetisch reden. Profetisch reden en visioenen en droom. Dan wordt je met eenmaal opvallig worden dat du veelmaal droomst, dat is nooit. En plötzlich is een droom, dat is anders. Dat is anders. En du wordt het mooitje. Ja. Wenn's, wat ik graag zei, dat du sagst, dit is een sleutel, deze gaven. Wenn's dat verbindt ons met den Heiligen Geest, dat biedt ons geloven op. En wat dat ook deed, is dat we dan op eenmaal zo sensibel, oder zo open worden voor de stem van Heiligen Geest, dat we beter weten wanneer dat hij is. Dus wo kan ik weten wanneer droom nu van plus een droom wie wanneer ik gedroomd heb, oder wanneer kan ik weten, dit is een droom wat God mij nu geeft, dat God wil mij wijzen, God wil mij leiden. Wanneer ik toezie met deze geestelijke zaken, dan wordt het veel meer erkennen. Ik word hier een boek, dat is naar mijn mening het beste boek wat ik ken over deze leer van tongenreden. Dat heeft op Engels, op Portugees, dat is op Duits. Hoogduits? Ja, op Hoogduits. En du kan einer dat veel dieper nog verstaan. Die vertaalt zo goed daarover. En hij
heeft zo'n goede leer dafür, dat man dat veel beter verstaan kan, mank de Bibel en zo wieder. Ja. En dan gaan ze ook van de Bibel erklärt. So, ich würde noch hier von dir weiter wollen, Werner. Du hast mir vertellt, dass du einen Moment in deinem Leben warst, wo du das besonders viel geäuft hast, so gut. Ja. Kannst du das vertellen? Ja, dat weer eenmaal. Ik hield van een prediker. Hij zei dan, wanneer du dieper willst in God kunnen, waarom betest du nicht im Heiligen Geist eine halbe Stunde am Tag? Für 6 Monate am Ende. En dat weer mij warm. Dat traf mij dan. En ik woonde damals in Duitsland. En we hadden zo'n wald hier bij ons thuis. En daar heb ik voor 6 maanden, nam ik me werkelijk ver. En dat heb ik ook gemaakt. Voor 6 maanden, iedere dag, heb ik me een halve stunde, 30 minuten genomen. En ging im wald alleen en bed. Wat deed dat aan die? Dat, wanneer ik nu zie, mijn predigten zijn van doorgeboren. Wat uit predigen... Wat de Heilige Geest die nu je viert en je leidt en je wezen had. Ja, dat weer iedere dag, halve stunde en ohne op te heren. Een menselijke zijn het geen zijn? Geen zijn. Oké. Geen zijn. Da weer een vers einmal, dat weer een fluster, een vers weer im Wald door. En ik heb door je beet, en ik heb zo'n leven je beet. Ja. En met een zijt, de vers weer door met zijn angel ganz verveerd. Ja, wat weer nur. So, werkelijk, menschlich geen zijn. Geestlich, aber diep je gaan. Kijk, vriend. Geloofst du an Jesus? Geloofst du an de Bibel? Geloofst du, dat Gott ihn versprochen hat, ein Versprechen hat für dich? Geloofst du, dat der Herr Jesus die dort schenken will? Willst du so was annehmen? Willst du mit dem Heiligen Geist gefällt sein, gedeibt sein? Und willst du am gefallen? Willst du am deine? Die Bibel sagt, Jesus sagt, en je worden mijn Zeichnis van mij leiden. Wanneer je met kracht übertragen zijn. Willst du Zeichnis van Jesus? Het wordt nu hier beden met je. En wanneer dat die wens is, dan bid met mij op. Herr Jesus, ik dank je voor deze vriend, voor al deze mensen wat nu te horen. Herr Jesus, ik dank je. En ik dank je, Herr, dat du al deze mensen goed bent. Dat du die leven gafst voor die. Ik dank je, Herr Jesus, dat du deze mensen, dat versprechen Gottes, geven wilst. Herr, ik mag nu deze mensen zien in die naam Jezus. Dat ze nu ontvangen. Deze taufe im Heiligen Geist. Dat ze gevuld worden im Heiligen Geist. Herr, en met deze daarbij, ik mag die beten. Geef dem ook dat hij nu in tongen reden kan. Dat hij nu aanvangen in tongen reden. En mag het vielleicht die zou gaan als met mij. Dat beste komisch en beste vreemd wie. Mag niet, de Herr is die goud. Maar vertrouw hem en go wieder. Mag die moel op en fang im Geist te reden. Niet op Duits, niet op Engels, niet op Spanisch, niet op Latijn. Laat de Heilige Geest die geven wat hij wil. Laat die allerheiligsten geloven opgeboet worden. Indem du betest im Heiligen Geest. Tot Jezus zijn eier. En Jesu naam. Amen. Amen. Vielen Dank, Werner, ook voor dit programma. Vielen Dank, dat we zo metmerken kunnen. En ik zei het nog eenmaal über die. Jezus is werkelijk toe voor die in de Heilige Geest ook. Bij het nächste Mal. Ciao, ciao. Ciao. Dankeschön, dass du von dir dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.